Tess is die meteen. Ja, dat weet ik Precies. Op proost. Daarbij. Cheers. Heel goed. Maakt niet uit. Jij ook een beetje? Heb jij proeven? Bij jou lusten wel. Het ijs heb je toch zelf gemaakt dan? Nee. Ga je iets proeven? Ja, dat gaan we nog doen. Dan kan ik uit een pakje. Maar niet moe. Ik vind die lui allemaal onderuit zo lief. En kun je bij mij op televisie? Weet ik niet. Denk ik niet. Ja, als zet ik hem wel gewoon over. Dan kan je Ja. bij mij. Zeg maar bye. Bye. Ja, doe maar naar Esther Zware. Bye, zeg maar.